1000 fakkels verlichten en verwarmden vrijdagavond de begraafplaats van Bosshuizen. Een initiatief van coöperatie Dela. Zij organiseert al 5 jaar lichtjesavonden in heel Nederland. En voor de eerste keer in Venray. Nou, de lichtjesavond organiseren we samen namens de coöperatie Dela met de begraafplaats Venray. En eigenlijk het idee daarachter is gewoon, we willen een stukje betekenis geven aan het leven. En we willen aan de hand van een kaars meegeven om een dierbaar en een gedachte te herinneren. Dat is eigenlijk het doel vanavond. Ik brand een kaarsje als herinnering aan jou. Niet alleen de fakkels en de kaarsen maakten de sfeer. Ook doedelzakspelers Nick Vinken en Tom Lamers zorgden voor een intieme muzikale invulling door over de begraafplaats te trekken. Hoe ervaren jullie dat? Tot nu toe heel erg dankbaar, want er zijn veel mensen die zeggen van willen jullie bij het graf van onze geliefde komen spelen. Dat hebben we al een paar keer gedaan en het is ook wel een instrument wat een beetje bij de sfeer past. Hè. En krijgen jullie dan ook verzoeknummers van mensen? Ja, absoluut. Amazing Disgrace, dat is natuurlijk voor veel mensen het nummer wat ze graag willen horen. En Highland Cathedral, dat is ook een geliefd nummer. Tussen 7 en 9 uur bezochten ruim 350 mensen de verlichte graven, strooiveld en urnentuin. Een verrassende opkomst die Ramon Kusters niet verwacht had. Nee, dat is echt buiten verwachting. Dat vind ik ook heel bijzonder. Normaal gesproken bij een allereerste keer dan is er wel aandacht, maar dit soort aandacht had ik niet verwacht. Deze speciale avond werd door de bezoekers gewaardeerd. Nou, ik vind het een geweldig initiatief. Ik had het idee dat het al vaker gedaan was, maar dit is dus de eerste keer. Ik vind het een heel waardige manier om 1 keer per jaar even stil te staan bij geliefden. Dit was een hele speciale avond. Heb ik zelf ervaren voor al de overledenen die er liggen. Heel speciaal om mee te maken. Allemaal die verlichting, allemaal de herinnering aan de dierbare overledenen. Zeker, heel sfeervol. Echt een moment om je overledenen te gedenken. Ook volgend jaar wil coöperatie Dela de lichtjesavond organiseren. Ja, absoluut. Dit hoort bij onze filosofie van betekenis geven aan het leven. Dus dat zullen we in principe ook vanaf nu elk jaar gaan doen.